afgelopen tijd waren er weer een hoop fashion weeks. New York, Milaan en Parijs. En ik volg dat, want ik wil weten of pakken met stropdas en een klein microfoontje nog wel in de mode zijn. Anders heb ik een probleem. Maar wat mij opviel, de tijd van body positivity is volgens mij weer voorbij. Hier, check hoe dun die modellen zijn. Wauw. Wow, wat heeft hij recht eraan, joh? Hé, mijn ogen zitten hier, hè? Ja, maar waarom draag je daar dan een zonnebril? Oké. Maar de modewereld heeft een bizarre obsessie voor extreem dunne modellen. Die modellen op die catwalks hebben soms maatje XXXS. Nou, dat is, laat ik het zo zeggen. 3 X'en, zeg jij. Ik heb het niet. Ja, nee. Maar het punt is, bijna niemand heeft dat. En toch zie ik, er zijn mensen die nu het idee hebben, het gevoel hebben dat dit het schoonheidsideaal is. Ja, 3 X'en. Dat is zo klein, hè? Meer dan de helft van het kledingstuk is het waslabel. Het modeblad Vogue Business onderzocht de maten van modellen op de catwalk. Ik lees dat blad vooral altijd voor de data-analyses. Zij bekeken bijna 8000 modellen in 180 modeshows van het afgelopen seizoen. En 98% van de modellen had maat small tot extra extra small. Gek idee trouwens. De enige tractatie die modellen ooit te zien krijgen is dit taartdiagram. En ik vind het bizar, want ik dacht eigenlijk dat extreem dunne schoonheidsideaal, dat is toch al lang passé? Dat was toch iets van de jaren 90? Want eind vorige eeuw, toen werden modellen steeds dunner en dunner. Iets wat toen heroin chic werd genoemd. En dat is niet dat je heroïne inspuit met je pink omhoog. Nee, dat is dit. Zo dun als een heroïne-junk. Dat was een hele tijd de norm in de modewereld. Early 2000s. Very white, very thin, very blonde. Heroin chic was still ideal. Models looked a certain way. Thin, tall, white women. Ja, dun, lang en wit. En je ziet ze alleen in een bepaald seizoen. Een soort menselijke asperges. Langzamerhand werd de modellenwereld wel iets diverser. Zo kwam er in 2010 een nieuwe beweging op gang, body positivity. Elk type lichaam was mooi en op de catwalk zag je ineens ook modellen die niet superdun waren. En ik dacht, mooi, nou, probleem opgelost. Maar die trend die lijkt alweer voorbij, want nu kiezen de modehuizen dus in 98% van de gevallen weer voor een ultra-dun model. Hier, modellen zijn weer graadmager en super skinny is weer in de mode. En zelfs heroin chic lijkt weer terug te komen. Die modellen die worden onder druk gezet door een management om steeds maar dunner te worden. Ik moest elke zondag mijn gewicht sturen. Een foto van ik op de weegschaal met het gewicht. Als ik dan een paar gram te veel woog, kon ik een belletje krijgen van... hey, je verpest onze naam en je hebt geen discipline. Waarom kun je niet gewoon te veel afvallen? Jeetje, wat een sympathieke wereld. Toch? Je verpest de goede naam van House of Heroin. Modellen moeten dus altijd maar dunner worden. En dat gaat je niet in de kleine kleren zitten. Deze socioloog onderzocht de gevolgen voor modellen. Maar ja, dan wordt eten toch een soort van de vijand. Dus ja, of er echt een eetstoornis ontstaat, dat verschilt van persoon tot persoon. Maar een problematische relatie met eten hadden alle modellen die ik heb gesproken. Een problematische relatie met eten, dat lijkt me verschrikkelijk. Ik heb dat eigenlijk alleen maar met burrata. Klinkt lekker, maar het is gewoon een kleffe bal die je hele pizza verandert in een bak kwark met tomatensaus. En even voor de duidelijkheid, een eetstoornis is echt heel naar. 50% van de mensen met een eetstoornis herstelt er niet volledig van. En 4% overlijdt er zelfs aan. En eetstoornissen komen in de modewereld veel voor. Uit een onderzoek onder internationale modellen bleek dat 37% symptomen van een eetstoornis heeft. Bij sommige modellen gaat het zo ver dat ze niet meer menstrueren. Dat lijkt me echt verschrikkelijk, niet meer menstrueren. Dat kun je als man niet voorstellen, toch? En omdat modellen vaak heel jong beginnen, begint hun fysieke relatie met eten al vroeg in de puberteit. Op mijn 14e begon ik met, heel standaard, maar met calorieën tellen. En eten overslaan. Dus ben ik begonnen met overgeven. Dus toen ben ik heel veel afgevallen. En toen kreeg ik allemaal te horen van, oh, het ziet er goed uit, het ziet er goed uit. Ik bedoel, het begint eindelijk ergens op te lijken. Jezus, bij topmodellen denk je vaak aan verre reizen, glitter en glamour. Maar in werkelijkheid is het een pubermeisje dat van New York tot Milaan alle wc's van dichtbij heeft gezien.
En ze moeten dat echt doen, want die modeshows die stellen allemaal super strenge eisen. Modellen moeten tussen de 1,77 en 1,80 lang zijn... en een heupomtrek hebben van 90 centimeter of minder. 90 centimeter, dat is de gemiddelde heupomtrek van een meisje van 15. Ze moeten dus de lengte hebben van een bovengemiddeld lange volwassen vrouw... maar de heupomtrek van een puber. Dat hebben maar heel weinig vrouwen van nature. En dus moeten veel modellen zich uithongeren om eraan te voldoen. En waarvoor? Want vooral bij de haute couture shows denk ik... is het nou echt nodig om broodmager te zijn? Voor een wit Pinot pak? Je ziet daar kijken ook van... weet je hoeveel patat ik hiervoor heb laten staan? Of deze helemaal uitgehongerd... zodat je heen en weer kunt lopen als een roller in een wasstraat. Heeft u ook de wieldoppen meegenomen, mevrouw? Of hier, ik denk met een iets minder dunne steel... is dit nog steeds een prima wc-borstel. Het werk van modellen is dus hartstikke ongezond. En dat is heel vervelend voor de modellen... maar ook voor alle andere vrouwen. Want ook die zien dat onrealistische schoonheidsideaal. Het onderzoeken blijkt namelijk dat als je steeds maar hoort... hoe dunner, hoe mooier... dat het helemaal niet goed voor je is voor je zelfwaardering. Goh, je verwacht dit niet. En met die zelfwaardering gaat het dus ook helemaal niet goed. 1 op de 3 jonge vrouwen voelt zich elke dag onzeker over haar lichaam. Elke dag, hè? Dat is bijna niet vol te houden. Daar heb je gewoon een app voor nodig. Dunnelingo. Je moet je vandaag nog onzeker voelen. Denk aan je streak. Dankjewel, heroïne-uil. Dankjewel. En misschien denk je nu, ja, ik kijk niet naar die modeshows... en ik laat me niet beïnvloeden door die stomme modebedrijven. Maar zo makkelijk is het niet. Want stel, je gaat nu naar een grote kledingwebsite. En dan zie je dit. Toptrend in Europa, hertenprint. Nou, dat hebben ze niet zelf bedacht, want die websites die houden de trends online in de gaten. Vooral bij populaire influencers. En die droegen in oktober al die hertenprint. En die influencers die zagen dat vorig jaar weer op de catwalk van de New York Fashion Week. Dus daar is het begonnen. En die ontwerper in New York, die heeft het weer, weet ik veel... misschien heeft hij toevallig naar Bambi gekeken of zo... en gedacht van, oh, maar dat is een mooie jas. Wel een beetje dikke benen trouwens, Bambi. En dat is dus hoe dat werkt. Modehuizen verzinnen iets voor op de catwalk... en een jaar later zit jij op een webshop te denken van... oh, dat vind ik nou mooi. Dat is precies mijn smaak. De mode-industrie beïnvloedt dus wat wij mooi vinden... en bombardeert ons met beelden van ongezond dunne modellen... met uitzonderlijk kleine maten. Wat natuurlijk ook weer wordt overgenomen door actrices en influencers... en zo uiteindelijk weer bijdraagt aan het feit... dat heel veel vrouwen zich elke dag slecht voelen over hun lichaam. Maar waarom wil de mode-industrie dat zo graag? Waarom blijven ze hameren op een schoonheidsideaal... dat onrealistisch en ongezond is? Wie bepaalt dat? Het begint wel ook echt bij de ontwerpers. Dus bij de grote modehuizen. De ontwerpers bepalen de sample sizes. Dat zijn de kledingstukken waar, die modellen aan hebben. Dat is maat 32, 34. Dat was dus op een gegeven moment ging dat naar 34, 36. En dat is gewoon nu, als ik het zie, gewoon weer 32. 32. En voor de mannen die nu kijken en denken... mijn spijkerbroek is ook maat 32. Ik kan model worden in Parijs. Nee, het is een andere maat 32. Dit is extra small. En voor mannen die denken... mijn maat, John, is ook 32. Is ook iets anders. Oké, de ontwerpers bepalen de maten... maar maak dan gewoon verschillende maten van die kleding, toch? Kun je niet gewoon een grote en een kleine maat maken? Dat is voor couture veel te duur. Want er zijn natuurlijk enkele stuks. Daar wordt, weet je wel, ik heb stuks, daar is gewoon 200 uur handborduur alleen al aan gedaan. Ja, daar kan je niet eventjes 2 van maken, zo werkt dat niet. Ja, als je er 2 van moet maken, dan wordt dat heel duur. En modeontwerpers moeten ook eten, hè? Zij wel. Maar goed, ik snap... als je iets in 1 maat maakt en je stuurt het op naar de Fashion Week... dat het handig is als alle modellen daar dezelfde maat hebben. Maar waarom moet dat dan per se de allerkleinste maat zijn? From the designer's perspective, it's a lot easier to fit a dress on a woman if that woman, her body, has very little to no curves, because then you don't need to work around these curves with the fabric. Here, I need a dart, a bust dart, to fit my breasts. If I was flat-chested, it would be a lot easier. Ja. En als mensen geen hoofd zouden hebben, dan hoeft hij ook niet zo'n groot gat te maken bovenin de jurk. Dit is trouwens ontwerper Justine Leconte, die zelf wel moeite doet om modellen in te huren die niet ongezond dun zijn. Maar ze heeft wel moeten leren om daar kleding voor te maken, want op de opleiding kreeg ze dat niet mee. If you look at the dress forms that designers work with, you will see that evolution too. Dress forms used to be very curvy. Now they're extremely lean, extremely athletic, and have almost no bum. When I entered fashion school in the first semester, I always had to look twice, like, okay, so this is the front, so this would be the back,
This would be the bum. Where is the bum? Ze was de billen kwijt. En ze heet Le Conte. Eeuwig zonde dat dat in Frankrijk was, waar niemand door had hoe grappig dat was. Maar het gaat de ontwerpers dus om de kleding en in hun ogen zijn modellen professionele kleerhangers. Hoe dunner en hoe vormlozer, hoe beter. Voor ontwerpers zijn modellen voorwerpen die hun kunst showen. En de modewereld denkt daar heel zwart-wit over. Dit zegt die ontwerpster van daarnet over mensen die niet extreem dun zijn. Je kan ook dus de andere kant op denken. Ja, die mensen die dan zo nodig willen dat we grotere maten gaan voeren, zijn dat de mensen die alleen maar lekker willen snaaien. Nee, dat zijn mensen die zich niet willen uithongeren. Of die gewoon weer eens een keer willen menstrueren. Al ga je daar wel van snaaien. Weet ik uit betrouwbare bron. Maar dit is zo'n belachelijke redenering. Kijk, ik snap dat catwalk-modellen niet gemiddeld zijn. Of een afspiegeling van de samenleving. Dat zou ook leuk zijn. Maar ik snap dat ze mooie, fitte, jonge mensen kiezen. Maar dit is echt iets anders. Deze modellen zijn extreem dun, op het ongezonde af. Met als gevolg dat meisjes van 14 nooit blij gaan zijn met hun lijf. Modeontwerpers, kap met deze waanzin. Wacht, luister. Wat? Luister man, wacht even. Wat is er? Jawel! Nee! Ja! Ja, man. Dit gaan we niet doen. Klaas, ik kom featuring Arjen Lubach. Nee, niks featuring Arjen Lubach. Ik wil dat helemaal niet. Dit was de show. Al die puppies in de micro. Dit was Lubach. Dat was Klaasnikov. Ik was Arjen. Bedankt voor het kijken. We zien elkaar morgen.